Welkom bij Thales Nederlands. Vandaag geschiedenis van Nederland. Zo'n 5000 jaar voor Christus had Nederland slechts 10.000 inwoners. Dat noemden we de Nieuwe Steentijd. Er was wat landbouw waar men graan en peulvruchten verbouwde. En er was veeteelt, waarbij men koeien, schapen, geiten en varkens hield. Zo'n 5000 jaar later, in de Romeinse tijd, waren er diverse stammen. Het land was bezet door de Romeinen. Er was nog steeds veel landbouw, veeteelt en handel. En elke stam had zijn eigen religie. In de middeleeuwen ontstaan de graafschappen en hertogdommen. Het land werd dus geleid door graven en hertogen. Zoals je ziet op het kaartje is Nederland groter dan dat het nu is. Ook België en Luxemburg maakten op dat moment onderdeel uit van de Nederlanden. De Nederlanden waren door een huwelijk onderdeel geworden van het Spaanse Rijk. Dit leidde tot de 80-jarige oorlog. De Nederlanden wilden los zijn van het Spaanse Rijk. Na 80 jaar was het zover en werd de Republiek der 7 Verenigde Nederlanden opgericht. Dit was het begin van de Nederlandse staat. Willem van Oranje was het symbool van het verzet tegen de Spanjaarden. Op de foto zie je Willem van Oranje. Dit is dus een voorloper van het huidige Koningshuis. De 17e eeuw noemen we ook wel de Gouden Eeuw. De Republiek der Nederlanden wordt een echte wereldmacht. We doen veel handel over de zee. En er zijn organisaties zoals de Verenigde Oost-Indische Compagnie en de West-Indische Compagnie die over de hele wereld koloniën hebben. Een keerzijde van deze koloniën is de slavenhandel, die ook door de Verenigde Oost-Indische Compagnie en de West-Indische Compagnie werden verhandeld. Op deze kaart zien jullie alle plekken waar Nederland koloniën had. Alle groene delen zijn ooit onderdeel geweest van het Nederlands Koninkrijk. In de 19e eeuw werd Nederland bezet door Frankrijk. In 1815 werd het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden gevormd. Willem I werd koning. Dit koninkrijk werd in 1830 gesplitst. België werd een onafhankelijk land. In de 20e eeuw gebeurde er wel wat in Europa. In 1914 begon de Eerste Wereldoorlog. Nederland bleef neutraal tijdens deze oorlog. Wel heeft Nederland heel veel Belgen opgevangen omdat België niet neutraal was gebleven in deze oorlog. Na de Eerste Wereldoorlog is er besloten om de afsluitdijk te bouwen. De afsluitdijk maakte van de Zuiderzee het IJsselmeer. Hierdoor werd ook de inpoldering van Flevoland mogelijk. Op het volgende kaartje wordt dat iets duidelijker gemaakt. Aan de linkerkant de oude situatie en aan de rechterkant de nieuwe. De Zuiderzee was zoutwater en het IJsselmeer is nu zoetwater. In 1939 begon in Europa de Tweede Wereldoorlog. In 1940 werd Nederland betrokken bij deze oorlog. Nederland was 5 jaar lang bezet door de Duitsers. In die tijd zijn 75% van alle Joden in Nederland omgekomen. In 1944 en 1945, in de winter, de zogenaamde hongerwinter, is er heel veel voedseltekort geweest, vooral in de grote steden. In mei 1945 is Nederland bevrijd
door voornamelijk Canadese, Britse en Amerikaanse soldaten. Op 1 februari 1953 is een deel van de provincie Zeeland en de provincie Zuid-Holland onder water gelopen. Dit noemen we de watersnoodramp. Om een dergelijke ramp in de toekomst te kunnen voorkomen, is in 1960 besloten de Deltawerken te gaan bouwen. De Deltawerken bestaat uit een groot aantal dammen en sluizen die ervoor moeten zorgen dat we veilig zijn voor het water. In 1997 is dit project afgerond. Nederland in 2023. Op dit moment hebben we bijna 18 miljoen inwoners. Het grootste deel van de mensen in Nederland heeft geen religie. Zo'n 30% is christen en zo'n 5% is islamitisch. Nederland bestaat uit 12 provincies en de hoofdstad is Amsterdam. Nederland heeft een aantal belangrijke verdragen en samenwerkingen. Zo is Nederland lid van de EU, lid van de NAVO en hebben we het Schengen-verdrag ondertekend. Het Schengen-verdrag zorgt ervoor dat er binnen de Europese Unie geen grenzen meer zijn. We hebben alleen nog een buitengrens. Reizen tussen landen die het verdrag getekend hebben, is daardoor eenvoudiger geworden. Politiek. Nederland is een democratie. Dat betekent dat we iedere 4 jaar mogen kiezen wie ons vertegenwoordigt om het land te besturen. Wij kiezen dan de Tweede Kamer voor de landelijke politiek. En de Tweede Kamer maakt voorstellen. Die voorstellen worden daarna behandeld in de Eerste Kamer om te controleren of ze wel uitgevoerd kunnen worden. Het bestuur in Nederland is onderverdeeld in 3 lagen: landelijk, provinciaal en gemeentelijk. Ons koningshuis. Dit is onze koning, Willem-Alexander. Hij is getrouwd met Maxima en hij heeft 3 dochters: Amalia, Alexia en Ariane. Hij is niet alleen koning van Nederland, maar hij is koning van het Koninkrijk der Nederlanden. Dat houdt in dat Nederland niet het enige land is waar hij koning van is. Hij is ook koning van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Daarnaast zijn Bonaire, Sint Eustatius en Saba gemeentes van Nederland. Tot 1975 was Suriname ook onderdeel van Nederland. Dit verklaart waarom er heel veel Surinaamse Nederlanders zijn. Ik hoop dat dit een leuke les was. Bedankt voor het kijken. Als je het leuk vond, laat dan even een duimpje achter of commentaar. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.